Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Willem de Vries ontvangt alles naaien de grootste Frieske artiesten in het Woudagamaal. Zij spelen haar een grootste hit en tip in een speciale Frieske Top 100 Oral Meter uitviering. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Mooi dat is de best, jongen. Nou, dankjewel. Ja, Hoe is het met hij? ja best. Ja, nee, ik ga nog altijd aan. Je vindt er wel wat uit. De putjes wat ik nooit aan taak kwam, nou ja, daar ben ik nog mee aangekomen. Dus ik heb een nieuwe nummers uitwerken, opnames, een nieuwe LP. Dus ja, ik probeer die de tijd die ik nog heb zo goed mogelijk te besteden. Ik vind het heel mooi dat mij doorstonden. Wij nemen het maar even de Oral Meter sessies. Ja, in die titel leven we natuurlijk. Ja. En we woonden de Frieske Top 100. Dan krijgen wij 100 hier Woudagamaal met elkaar verbinden. Dus dat komt mooi bij elkaar, wordt dat onbelangrijk. Doe best nog net om die 100 hier te maar doe best ook al even onderwijs. Hè? Hoe lang spelst je eigenlijk al? Ja, dat weet ik net. Ja. Als je op waarom zocht, dan heb ik het eigenlijk altijd gedaan. Alleen ik ben me dat nooit zo bewust, maar als jonkje wil ik altijd al doen maar dingetjes te bedenken. En ik had wel versjes in hollen en zo. In mijn eerste band was ik basgitarist. En ik zong ik net zo vol, dat ik pas later kon, dat ik meer begon te zongen. En na elke heb ik de gitaar eigenlijk pas echt pakt. En ben ik echt meer singer-songwriter geworden, of troubadour, of nou ja, je houdt maar een naam. En ik leef hier nu al 24 jaar van mijn eigen versjes in het Friesk. En die 24 jaar die nemen ze me nooit meer aan. Ooit begon als timmerman, mijn muziek als hobby. Daarna ben ik professioneel muzikant worden. Ben ik bang dat het weer waarom gist, nee, in de beginperiode, dus we timmerman worden mast en de muziek erbij? Zo kennen, weet je net. Nou stiest mij nog zo bij, het werken uit mijn tijd. Er is een soort verdwoon, maar dat blijft zo zweet. En wat er net leek op, maar mijn jeugd verdwijnt. Er is altijd die zin, die mij on die beat. Ik wil je zo graag wij, maar het vlug verkeerd. Maar ik doe nou vaker thuis, denken toen alleen. In die zit nog bewegen en ik steen haast stil. Het maakt het niet meer uit dat ik in zil. Ik reis je op een delde iedere oer. Altijd onderwijs naar je af en toe. De eer wordt voorbij, maar dat ik kom. De ei van elke reis is het paard waarom. Ik leerde hier het keertsen, dat is een treft. Ik leerde hier het reden op de slotsgreft. Ik kreeg mijn eerste tut in onder een schut. Mijn verhaal met mijn dorp is nog lang net uit. Ik word je vrij in veel bij de grote veer. Ik struw er van het Adland uit de zielsleet. Ik sjucht mijn oude hut efter het fabriek. Mijn vlot is weer een boot, het draait meer ik. Ik reis je op een delde iedere oer. Altijd onderwijs naar je af en toe. De eer wordt voorbij, maar dat ik kom. De ei van elke reis is het paard waarom. De ei van elke reis is het paard waarom. Ik roei door hele bergen in hemelsk sneeuw. Maar zeg daar net te ter, dat mijn witse stier. Ik bezag de grootste sterren van
tjerke toe. En werd al mijn gereis is het door. Lees mij dan in die groen als ik Safie kom. Naar mijn allerlaatste reis, het paard waarom. Want de eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard waarom. De eind van elke reis is het paard. Bloed een mooi nummer, het paard waarom. Nummer zo'n vrienden hier in de Frieske Top 100, Pieter. Vind je het nog altijd leuk om dat nummer te spelen? Ja, ik heb dan geschreven voor de AT-uitdenking in 1999 in Marsum. Dus de laatste dag van het jaar voor het nieuwe millennium moest een speciaal lied van komen. Dus het gaat eigenlijk gewoon om Marsum. Mijn generatie Marsumers, van die generatie is het dan eens, als ik het onder de shirt, als ik het error had, onder de shirt, dan weet elke Marsumer wat ik daarmee bedoel. Alleen het is een heel universeel onderwerp. Dus in die zin spreekt het tegenwoordig meestal wel aan. Het is al bij een tijdje geleden dat er een album van je kwam en dan mag ik eigenlijk zeggen, er komt een LP aan, hè? Ik heb een nieuwe versjes dat ik net aan het kom. Dus ik wil die toch weer eens vastlezen. Dus een opname maatje. Ja, een cd. En toen ik daarmee begon, toen werd al het tijdrak van de cd. Dus ja, dan maak ik een cd. Maar uiteindelijk was het graag een LP maatje. Een LP is veel mooier. Vroeger is dan die LP's, die hoezen, die kost dan niet op klappen en dan kost de teksten mooi lezen. Wint vaak ook hele kunstwerkjes, die LP-hoezen. Dat vond ik altijd mooi. Dat heeft mijn cd toch minder. Welk nummer is eigenlijk de maan als het ware? Nou, een nummer van het nieuwe album, van de nieuwe LP. En dat is wel een beetje spannend, want ik heb het nog nooit spelen, voor publiek, zeg maar. Je bent mijn publiek. En het is een lape tekst. De knop is heel oude tekst. En ja, het is nog heel vast. Er wordt graag het is een verhaaltje wat vertelt, dus er wordt maar er worden wat boatje. Het ene wat meer klam Jan als het oren. Met wat dynamiek in zitten, ja, en als de nummer vaak voor het eerst speelt, dan is het nog wat vlak. Dus dat is. Dus, maar het kan dus na deze opname alleen nog maar beter worden. Hoe heet het en waar gaat het toe? Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de willen, en er weet je nu. In Canada, daar maak ik een hele lange reis. En helle in een likkerstoor wat bier voor onderwijs. Een klant die tienerregens, die herkende mijn accent. Hij zei, yo, kom uit Friesland, oh wat aardig je hoe kent. Samen maken wij een praatje, hij handelde in Seert. En ik zeg ik dat er in een hele grote auto reed. Ik hier het witte ken, het is ik heel gewoon. Oeral des toekomst treft een Frieske boerenzoon. In Zambia, daar wie ik op safari en ik geef. Naar het allereerste kroegje dat er aan een route steer. Ik helle een paar pilsjes en ik rekke importeer. Maar een jongen hier uit Friesland en we namen er een meer. Droog die nog door de stage, wie er daar ik kwam. Hij zei, ik ben ranger en ha een Afrikaanse faam. Ja, ik hiek het witte kin, het is een vast patroon. Oeral des toekomst treft een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de willen, en dat weet je nog. In de financiële sector, ICT of logistiek, bij het bouwen van een bruggen of het lezen van een dik. Bij de handel in machines, in de olie-industrie, bij het baggeren en slepen en de groene energie.
In de Sahara op de Noordpool, de havens van Shanghai, de steppen van Kazachstan, het vleerveld van Dubai. Ze door het oeral goed, dat ik in houden hoor. Oeral des toekomst treft een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje doen. Ik weer eens in Nieuw-Zeeland op een grote boerderij. Nog neer zeg ik op een plak, Samprotte Frieske kei. De boer zei, ja ik ga het hier tegen naar het zin. Omdat ik hier weer boeren ondernemer wezen kan. Hij helle uit de koelkast een kratje vol met bier. Hij zei we zullen proosten, het wie weer een bestier. Wat de tak om springen zul. Ik had er weer nog doen. Ja, oeral des toekomst treft een Frieske boerenzoon. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje doen. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje doen. Hier voor het werk, hier voor de willen en de wetje doen. Ja, maar Sjoen, naar de Oorlmetersessie van Pieter Wilkers op deze prachtige locatie, het Woudegemaal, hier op een Lemmer. Je kan ook nog stemmen op de Frieske Top 100 en wat mij onbelangrijk, graag tot Nijwijk. De Frieske Top 100.